Ik heb wel iets van Sinterklaas. Hij komt. Als ik nou eerst om jou even film. En dan nou doe. Hij komt. En dan nou even als je 12. Ja, oké, 3, 2, 1. Hij komt, die lieve goede Sint. Mijn beste vriend, jouw beste vriend, de vriend van ieder kind. Nou, prima. Kan je oproep niet beantwoorden? Dora. Dus we moeten deze al hebben voordat we in het volgende dorp binnen. Ja. Hey, Yo, Ilse, wanneer krijg ik die 10 euro nog van die? Nee? Net? Nee. Oh. Maar ik mag nog 10 euro hebben om. Wessel? Ja, dat van ik wel. Ik weet niet meer, maar het wie een keer 10 euro. Hey, weet je? Doei. Nou, ja, is het goed zo? Ik weet het net. Ik heb het niet. Zet wel op dan en ze is direct op Ingo. Ja. Oké, nou ja, ik vind het goed zo. Oké, wat zijn? Ja, mooi. Exmora, makken, snits. Ja. En boven snits heeft skinnergouten. Ja, Doorwe. oké. Ik vind alles wat je zegt leuk en aardig, hè? Oh ja. Friese winkel. Oh, sorry. Ja. Door. Ja, door. Oh, daar. Weet je, met die Meiland. Zijn wij gewoon nou in yellow en niks? Nee, echt top. Als we nou ook wel echt gassen, dan helpen we ze dik in. Keiske? Ik meen net verder dan de maximale snelheid. Wat saai. Dit is Martien Meiland, hè? Oh, ja. Ja, weet je, moet luisteren, ja. Wacht, ik zal even naast Martien Meiland komen. Ja, nou, weet je, maak me de struf ook. Dat we hier daar. Oh, sorry. Was het net En u mag beslissen. Is het leuk? Oh, net. Maar is er niet even een leuke vintage winkel of zo? Even wat leuk. Dat vind ik leuk. Ik zeg daar een bordje. Ja? Maar wat zijn, als we nou ons hand erop lezen, dan hebben we gewoon een TikTok. Ja. Oh, die bedoelt. Ja. Ja. Goed idee. Politie. Oh nee. Oké, Rob maar wat leuks. Oh, kom in. Puntje. Jo, stiet erop. Oké, wat zo stiet erop. Dan nog naar Heeg. 15 punten is die. Ik heb daar nog naar Snits. Driels hebben we nog in. Nou, dat is maar. Dan zullen we daar nog wel weten, oké? Ja. Dieren. Waar is de cavia? Waar was die? Dieren. Het is een goudhamster. Dieren. Het is een hamster. Oh, ik krijg niet meer. Lekker eten, mooi rooitje. Ja. Dan wil ik hem mee. Nou, Hebben die heb ik een verzekerd? verrassing voor je. Moest hem net. Geiske heeft wat zijn. Wat hier Dit nog? duurt- Hoe lang dit wat? duurt- ja. Hoe lang wat van hem zien? Oké, als je voor de TikTok nou hierop claimt. Ik heb nog nooit dieren in je leven. En dan zo is het iets van... Hey, wat stiert zo leeg? Hey, wat stierst er leeg? Nee, ik ben niet. Deze is leuk. Deze is leuk. Die is goed slagen. Hoeveel punten krijgen we hier? 15? Lekker bezig. We geven nou dat aan. Ja, we hebben erom richting Snits. Nee, Aalst. Komen we eerst in? Eilst. Drielst. Wat voor taal spreekt een vaartwasser? Nou, Servies. is de naaie vriendin van Messi? Forky. Dat is voor die. Godzijdank. Dat wist ik. Nou. Dat wist ik. Nou. Ian. Minuut. Zullen we dan over het wapenschild beginnen trouwens voor de TikTok Waarom? van? Oh, dat is je de wapenschild er. Ja.
15. Oh, ze hebben elkaar heeg! Oh! Ze hebben heeg 15. Wij moeten TikTok op matchen. Zoals je in Witte, het Friesland een hele mooie skilden. Maar welk skild is dit eigenlijk? Huh? En wat voel jij in je schild? Ik heb geen idee. Maar waar ben wij nou? Lid Witte. Het is een wonderschone dag. Oh, ik heb niet dak. Misschien kunnen we op een boot. Misschien kunnen we daar komen. Als we om de beurt nou een feitje zeggen, dus dan begin je mooi een stad in de gemeente Zuidwest-Friesland. Stap. En dan doe ik ten noorden van Heeg, ten zuidwesten van Snit. Zuid of zo. Ja. Oké? Hebben we ook een leuk Fries liedje wat we leuk kunnen zingen? Ja. Friesland, oh Friesland. Dit is Friesland. Hier is Elseningelie. Hier is Elseningelie. Dus nog even zo'n klokhuisloopje. Ja. 3, 2. Ten noorden van Heeg, ten zuidwesten van Snits. Trottenstedt rent de rivier de Geel. En de inwoners ben ik wel kiepmansies neemt. Mooi boot. Mooi boot. Prachtig, wat is zo'n cameravrouw. En weer door! Ze hebben nou 310 punten. Dus ik ben aardig voor. Maar dat komt omdat wij niet aan de pauze hebben. Nou, heb ik even. Ik voelt net alsof ik de hele dag er al op heb zitten. Dit is wat zien hoor, is dat verteerd zien. Ja, maar het viel als de hele dag. Ja, maar echt heel veel lol hoor. Wij nog gek een yellow pauze hoor. Ja, het is nou tijd voor jou actie. straks hoor, een kwartier in de yellow pauze en dan mag je weer lekker stinken. Het is tijd voor actie. Het is tijd voor actie. We hebben geen tijd meer om te land te vanteren. Nee, wij moeten terug. Maar terug. Oké, Snits kan ik uit hem rien doen nou. Als we daar nou naar Blauw Huis gaan, dan kiezen we nooit op zondag werken van West-Friesland. En hoe dan kunnen we richting het eerste. Maar het hangt ook een beetje ervan af wat zij doen. Ja. Oké. Ik heb wel een leuke soundfoon van bij de waterpoort. We zitten nog aan het water. Oké, als Toto. Maar wat zullen we daarin herinneren? Ja, dan was het eigenlijk een beetje dwan alsof dat je mij praat. Maar... Oké, 3, 2, 1. Meid, misschien moet je gewoon even aan het water. Aan het water? We zitten toch aan het water? Ja, leuk! Leuk. Lekker bezig. Yes! Hop! We gaan weer door! Oh, Blauw huis. De kerk, hè? Zullen we kerken? Mooie kerk. Het is lekker hè? Ja. Nee, wat zit er op die shirt? Hey! Anti-Blue Huis! Ja, anti-blue, maar we ben je net. Nee, we zijn hier niet anti-blue. Oké, leuk. Leuk. Ik voel me je hoed wel een beetje blauw. Nou, ik ben anti-blauw. Maar juist Tjerke achter u is een beetje blauw. Beetje blauw? Maar welke Tjerke is dit jongens? Jij bent niet. Wij ben wij. Dit is dit. Zet het in de comments. Zet het Pauw. in de comments. Oh, ze is sneekpak! Ze is sneekpak! We hebben maar 12 minuten. Ik ben Belly. Welke challenge hebben we dan? Ja, misschien kunnen we dan Sabine in Blauw Huis. 20. Blauw Huis. Dat is hoe wij kennen. We moeten actie. Dit gaat... Nee, dit Nee, gaat ze niet gaan goed. zo snel. Wat wie Blauw Huis zeggen wij Maar op ook punten. kunnen wij niet naar Nee, snel, dan kunnen we net een sneek, maar we gaan naar Exmora en dan makken. snel vermelden dat we blauw huis hebben, want straks is het een blauw huis. Blauw Huis 20. Yes. En ook snel, want hoe dan pak ze al die darpen aan. Ja, oké, go. Zullen we nou gewoon Belly te Ja, slot Belly. Ik ben nu in Scannegouten bij de Poise. Oh, nou, het is misschien maar één keer eerst in. Mooi parkeerd. Als we bij Scannegouten binnen, dan pakken wij Scannegouten nog lekker mooi. Bij bezig. Oké, sa, tu. Oh, dan wordt hem ook goed op mijn neus. Oké. Ja, Scannegouten. Ja, Skinnergouten. Zullen wij Belly en dan... Ja, snel. Oh, ik wil bellen! Nou, dat komt zo wel. Nee, maar ze wachten denk ik voor ze. Gewoon een auto. Hallo! Hallo! Yay!
Hey! Mooie zonnebrillen. Thanks. Je mag nou van nu zijn jaloere pauze houden. Oh, prima, we gingen naar de supermarkt. Helemaal goed. Wat de auto tik mooi nou zo. Maar oké. Wat wie je hebt denk De ik? volgende 12 sterren weer je binnen, halveren de punten. Dit... Ja, ja. Masterchef. Wacht even, wacht even.